muziekje doen. Maar als het erop kist, dan kan die band er ook op. Hoi, we zongen rijden, maar er lijkt het had ze krek gespeeld. Ja. Ja, kom jongens. Nou, kom maar. Nou, goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben al even lekker een grutblok onbest met Jiske. Het is echt heerlijk winters waar. Ik merk echt dat dit mijn temperaturen zijn. Ik hou je zo van. Ik krijg er energie van. Veel meer fitter, veel meer lekkerder. Dus ja, het bewijst me weer, ik ben echt een wintermees. Zaken die klagen van de morgen altijd over pien in het lief. Dus nou ja, hij is anders squallen, maar ik zei het net niet een bellen. Maar dus ja, ik hoop je dat het wat taf valt en dat ik gewoon lekker op squallen blijf. Maar ja, dat is wel wat sneu. Het is het oors. Ilde is naar de peuter. Die hier was zin in. Nou, en ik wil wel even blij dat ik even de hand vrij heb. Want wat is dat lietse handen binnen, jongens, op z'n heen. Wat een figuur. Echt hier, het is een schatje, maar oh, ik had de handen vol, hoor. Dus ik vind wel lekker dat ze nou 12 man in de week naar de peuter gaat. En ik merk echt dat ze daar een heel soort leert. Naar je wutjes, naar je vestjes. Van de week songs in één keer klink, klokje, klingelingeling. Nou, dat is toch geinig. Dus ja, die vermaakt haar de best. En nou, ik ben dus nu even een blok omwest. Ik zal de beestjes even een bakje koffie halen. En dan aan eerst thuis maar eens even zo dwaan. Dat is een beetje bibleur. Even wat himmelje, wat waskdwaan, dat soort dingen. En dan vanmiddag, ja, ik hoop je eens dat we rieden kunnen. Ik geloof dat Jelke met zijn kameraden naar de Rieptjerkse polder of ergens werd het kind gereden zoer. En nou, ik hoop je eens dat ik mij er ben even hier bij de theatertuin op het IS kan. Maar we gaan eerst eens zien dat het veilig genoeg is. Het zou wel heel mooi wezen. Dus ja, dat wacht je. We krijgen het even aan. Het vriest nog heel tijd. En het lijkt goed. Check. Dikke laag hier. Er is een beetje sneeuwval aan de nacht. Dus de man heeft vannacht extra te zaadstruien geweest om alles skin te houden. Ja, ik vind het altijd een hele mooie periode dat die man hier al met die zaadstruiers binnen. En mocht er meer sneeuw komen dan met de sneeuwschouwers en zo. Gewoon altijd beren gezellig. Ik sla even de beestjes door, een bakje koffie halen en daarna thuis maar even ondergang. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Weer mij. Annette Jiske. Wat just? Wat just doe? Jest wat? Jest de geitjes, hé. Nou, we gaan koffie. Ik kom zo bij de Jiske. We gaan koffie halen. Ik ga even wetten van de beestje, want het bevriest heel tijd. En we zullen eens even testen of het iersek gaat. Goed toch? Ik? Ik ga de camera wel vast. Ja, dat leuk wel. Dat muziekje doen. Maar als het erop kist, dan kan die band er ook op. Wat krijgen dat hier meer, hè? Nou, dan moet die jongens eerst maar even een veetje vanmiddag, hè. Met bezem te droegen. Oh, jakkers. Nou, dan moet ze gewoon je farm een beetje blijven. Nou, net eromheen, het zeg maar. Ja, en dan blow ik mooi een beetje, dat ze in mijn zicht binnen. Dan draak ik het wel om. Altijd spannend, zoals, hè. En was het ook net vernielen natuurlijk. Een hele goeie morgen. Hey, tapperkes. Ik ga wetten van je en ga lekker eten. Yes? Maast eens even shit, jongen. Goeiemorgen, schattie brattie. Hey. Maar ik wat eten na? Ik hou wetter van je hem, hey. Heel leeg. Heel leeg. Zo, het beestje is weer klaar. Hij moet er wel wat op denken dat ze wel wetter gaan. Maar dit ijzeren waard bevriest heel snel. Dus nou ja, vandaar dat ik altijd even een flessen wetter meeneem. Nou, ik krijg nog, ik heb maar uit de veert, nou. Dat is bevesten. Ik zal eerst ophalen en dan ging ik op naar huis. Dus ik daar even wat huishoudelijke taakjes. Wat. Bah. Hey maat. Zullen we weer? Kom maar. Niet zo wilde maar hè.
Hey, topper. Hey, waar ben je? Hey, schat. Eerst nog maar even een blok hout dat ik viel is. Ik was even waarom, dus op die kleed. Nee, op die kleed. Goed zo. Lekker warm. Nou, kan die maar bij banen. Een gouden plantjes today is. Nou, de laatste waskleer zit ik even oprijden en dan zit ik even het winterspul op ziekje. De skibroek, skipullies, snowboots en dat soort van ding. Maar eerst dit even aan de kant. Yes. Nou, Jelke zien reed klein. Wanten, want er maar shit wat er wel. Snowboots voor Ildaal. Skibroekje voor Ildaal. Nou, dit is gewoon meer voor zaken, dus ik denk dat Ildaal echt wil passen. Skibroek voor zaken. Even tussen zaken passen. Als maak ik nog een mooie maat. Ik hoop dat ze passen. Nou, de jassen gaan ze beide om. Maar dat is goed. Ik ga de redens pakt al, dus die stikkleer in de haal. Maar mijn eigen spul nog even op ziek. Ik bedenk me nou dat ik van Jelke, van Ildo en van zaken wat heb, maar nog niks van mezelf. Dus ik zal nog even zien dat ik nog een lekkere warme trui en wat handschoen. Ja, ik doe geen skibroek om. Ik heb gewoon een spiekerbroekje. Even mijn grote leers nog. Moedskop, komt dat wel klaar. En nog iets heel leuks. Boukje Kaanje krijgt. Ik hier haar vragen als ze voor mij verkriest voor mijn ouders en mijn schoonouders wat leuke pakketjes maakt. Want je moet even zien hoe leuk dat erin zit. Dat jou toch wel heel leuk bij, no? Nou maak ik even zien wat ik onwaar jou. Slietje erbij. Nou ja, ze is er gewoon heel goed in. En ik bedoel, iedereen had zo zijn kwaliteiten. Dus ja, nou, daar ga ik in ieder geval wat verkriest om bij te gaan. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Ik zal nog even een eigen spul op ziekje. Dan komt Ildo aan voor de peuter. Eten we even wat. En dan vanmiddag het iers op. Leuk. Vast het, jongens? Ja. Ildo, let eens zien. Vast de aan. Lekker warm. Een naaien kocht, maar we hier nog een naaien. Ja, ik ga een nieuwe skibroek hellen. Maar we hier precies dezelfde die ik vorig jaar had. Net zo toek, hè? Daarom is volgende keer nog wonen. Maar jongens, we hebben een beetje een probleem. Want het begint te regenen. Dus we moeten even op buienradar zien hoe lang het dit wordt. Want als bij die ben voor het klets. Gaan ze correct in kleden. Maar... Zie je of jou is kleden? Dik horen. Oh. Nou, dan maar wees maar een bakje koffie. Want ik was best helemaal klets voordat het op de ijs komt. Dat is echt niks van, hè? Nou ja, maar wij even geduld, hè, jongens. Wel een beetje jammer, hè? Zaken komt correct uit squallen wij. Nou ja, maar wij even geduld. Ik zit er bijna eerst weer even uitklaaien. En dan... Oh, was het onhouden ben? Ja. Is dat vierste hitlevenskou? Nee, ik had koud. Ik had het gewoon binnen. Ja, schat, snap ik. Nou, dan gaan we aan maar even richting theatergebouw. Maak me snowboots even aan. Ja, dat mij wel even. Die naaien die gewoon hier. Ja, nou, het is hier ons wel heet, want het kacheltje baant aardig. Tja, ik kan die stikken er wel uit. Ik ben echt grut. Ja, maar dat kan wel, joh. Ik kan straks kieszak niet nog, hè? Ja. Yep. Hoi, we zoeken reetrieden, maar het had ze krek gespeeld. Ja, en ik weet net binnen een kwartier kleven, dus dan... Ja, dus lijkt al je vet erop. Ja, maar misschien dat je doe kist bij vieren bij de kist bij met de vinger vieren. Dus er alleen op. Het is echt net heel mooi hier. Avoor, het is best dik. Ja. Maar veel van mij ook echt, want ik had die snowboots aan. Dus zit ook onderkant onder. Tja, Roeljas zit al op die is. Tja, het is zo stevig. Ja, komt net erin, ja? Hoeveel die ben? Zie je, hier is echt dik, tja. Wat vol, hè? Ja, jongens. Zeg maar, eerst even nog. Nog even voetballen. Ik ben nog net sappie hier best. En hier ik nou ben ik nog net best. Dat is echt mooi. Ja, kom maar, jongens. Nou, kom maar. Oh, ja. Oh, dat is goed. Gauw nou, jongen, aanspreken. Pak de bal. Kom.
Nou jongens, dat weer wel wat domper, hè? Al het spul in we kleren en on. En zo begint het te planten. Nou ja, de jongens gaan nog wel even een uur op de eerst. Ik ben al lekker kletsen wat. Ik zit even in een droege klein steken, lekker op die kacheltje. Ja, toch wat oren zo, maar ach, ik hoop dat het wetter al weer opvriest, dat we nog meer ijs krijgen en dat we dan morgen weer rijden kunnen. Nou, Sager, dat weer wel even schande, hè? Ja. Hier met zo mooi betacht, de skibroek helemaal onder Ja. en gaat naar terug. De baan nog varen. Maar hoe komt het, Jelke? Vriest het nou vannacht nog weer of? Nou, dat wordt vanavond wel geleerd, ja. Oké, en dan denk je dat morgen dan nog echt nog wel kan? Morgen rijden? Ja? Maar ik denk dat. Zullen we dat allemaal van u doen? En de oorsneu en de snij sowieso. Oké. Nou ja. Manje net, nee. is gebeurd Ja. voor eerst. Ja. Nou ja, we moeten maar even geduld hebben, dan hopen we dat slagje maaien. Ja, het allemaal had het wel leuk hoor. Je mag nog wel even op de eerste tien. Ja. Oh, heb je nog wat op, hè? Ja, ik ga even op zijn plaat. Nee, keer. wie het er komt, hè? Ik ben vergeten dat die grootste stien was. Ja, het was dat wel. Kreeg ik het, hè? Nee, maar die band krijgt het net, joh. Nee. Ja, Dus wat dat betreft, het houdt wel alleen het wie wat weet. Krijg het. Ja, maar hij is een beetje zwedder. Ik zeg wel wat scootjes. Ja, maar dat hindert niks. Scoren niet eens hindert niks. Als er maar geen wak niet zitten. Ja? Nou ja, wie beziek je het later van de weekend nog Maar een die kunnen wel keer? inkomen. Ja, dat kan. Ja. Mag maar nee. Hé jongens, ik zou zeggen, Hoe is het nou leuk voor abonneren? abonneer je, zet blauwtoek omheen en via het net de chillen te downloaden van die tabletas. Hoort er naar je chitsvlag. Hoi. Wat zei je stil nou? Hoi, hoi. Het best. Waar bent je dan?